De grondgeschiedenis staat. En toen heb ik gezegd, zou het een idee zijn om de oude contouren van het gebouw te benutten voor ook een stukje nieuwbouw. Nou, en dat ziet u hier, eigenlijk op de fundamenten die nog herkenbaar waren onder de grond, is eigenlijk de vleugel weer aangebouwd. En in ieder geval moet dat iets anders eruit zien als het bestaande gebouw, omdat de RCE en de Monumentencommissie wel vinden dat je moet kunnen zien wat oud is en wat nieuw. Mag ik dan de gedeputeerde en de wethouder vragen naar het bouwbord daar te gaan om dat verder te onthullen? Dan krijgt u nog een redelijk... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Ja.